Wat een simmer ontnota. Wat een simmer waar. En dat zal voorlopig ik zou blijven. Wat ik denk zelfs dat we op snijn een landelijke hittegolf noteren kunnen. Of manje. En dat zou ik wel eens voor uw provincie hielden kennen. Maar dan meer voor de provincie in. Want de wind komt de komende tijd wat meer uit west-zuidwest. Je houdt aan de kust wat verkwolling. Maar daar binnen een soort mensen denk ik wel blij mee. We zullen het dus op een richtje zetten. Joen en vannacht vrij helder waar, komen ze op een mistbank, dan waar, temperaturen 14 tot 16 graden, de hoogste temperaturen op de eiland. De wind zuid-zuideest en die is zwak of matig. Dan zetten we terug naar morgen, dat wordt al een warme simmerdag, 24 tot 28 graden. En de zinnen is er flink bij. Op eiland 22, 23 graden, prima stroomwaar. En dat wat koeler waar in de kustgebieden komt verrekking van de west-zuidwestenwind, die is zwak of matig. Maar die verkwolling zullen een soort mensen wel goed uitkomen. En dan zetten we terug naar de dagen die volgen. Vrijt, sneeuwen en sneeuwen. Zet het nou het gemiddelde temperaturen in deze provincie van om en bij de 28 graden. Flink wat zinnen. Maar voor hetzelfde yield, en ik denk dat jeder bad zult die temperatuur nog wat meer oprennen. Het wordt een warm weekend en vooral meer de provincie hebben het dan hoe temperaturen om en bij de 30 of 31 graden heen. En de wind meestal zuidwest-west, zwak of matig. En die warmte zal ik daar een week wel blijven. En in het weekend nog wel kans op een enkele ruim of tongerbui in de jontijd of in de nacht. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.